Here we are everywhere. Er zit ook nog een soort uitknipbaard bij. Jamila Faber, wat is dat voor baard? Dat is een superbaard. Ja, dat kun je voorstellen. Ja. En waarom is die uitknipbaard? Want volgens mij kun je nog hoorn waan of net? Of? Nou, dat leek ons wel grappig. Want onze boys hebben een baard. Want we hebben hier in het midden hebben we ook nog een mooie plaat van Wel stoere jongens, hè? de stoerste die er zijn. Je bent van die worstelpakjes haar zoon, of net? Bijna wel, ja. Waar ben je dat trouwens? Maar ze anoniem blijven, de heren. Dit zijn Giorgio en Fernando. Dit is Giorgio, dit is Fernando. En vanavond is ons afstudeerfeest en dan gaan zij ook optreden. Het wordt een spetterende show, dat weet ik nu al. En omdat zij beide bebaard zijn, hebben wij ervoor gekozen om iedereen dat gevoel van het dragen van een baard te gunnen. Oh jee, ze helpt hem uit het boek wij. Ja, ik haal hem even uit het boekje. Dat gaat ook wel super. Oh, oké, prima. Jazeker. Ja. Verstanst. Oh, ik krijg nog een gebaarde vrouw naast me. Ja, of ik krijg een bebaarde man naast me. Ja, dat ken ik nog. Ja, ik krijg al een zeker. Dat is dubbel op, hè? Ja. Jij mag hem even voordoen. Nou, keurig toch? Je moet er wel serieus bij kijken, hoor. Oh, sorry. Nou, dit is een mooi plaatje. Mensen van de radio, Sjoch vooral snijden morgen even naar de herhaling. Want dan show je me een prachtig mooi beeld. Een dame met een baard voor. Nou, dan kunnen we mooi even praten over dat project. Want je bent natuurlijk van de Academie voor Popcultuur. Here we are everywhere. Ja, doet pijn bij de oren of niet? Nee, het doet niet pijn aan de oren, maar het voelt toch een beetje gek om op tv te zijn met een baard. Dus ik doe hem eventjes af. Ja, nee, is prima. Maar we hadden het beeld binnen. Dus dat is wel mooi mij dan, toch? Ja. Vanavond, als je komt, doe de baard wel even op. Want draag de baard en eet je buikje rond aan een gratis suikerspin. Wil je nog meer? De kanselarij in Ljouwt namelijk. Want denk je het om? Een mooi boekwerk van de academie kreeg ik. Daar staan al die verhalen in van artiesten, muzikanten. Wat voor groep muzikanten is dit? Ben dit allemaal afgestudeerden? Het zijn niet alleen muzikanten. Want de ene helft is ongeveer muzikant en de andere helft is vormgever. Bachelor of Music, Bachelor of Design. En we hebben een heel divers aanbod altijd met onze studenten. Want je komt binnen als het één en je weet nooit wat er gebeurt. Zoals Tim Tels net ook al vertelde. Mooi verhaal eigenlijk. Ik vind je maar zijn opleiding. Een prachtig verhaal. Maar Tim is nog binnen de muziek gebleven. Maar er zijn ook mensen die gaan van muziek naar documentaires. Je weet het nooit. En we hebben een heel lijstje van alles en nog wat. Hier zien we Rob Haak. Die heeft een voorstelling gemaakt. De Hakilosaurus. Nou, dat is hartstikke leuk. Maar daar zit al wat meer in theater, hè? Dat is theater, precies. Nou, we hebben een beroemde DJ, Ebe Dokter, beter bekend als Asino. Ook draaien op Ibiza. Ik zeg een geweldige foto van hem, dat er de diploma moest tekenen. Oh ja, zeker. Ik ken hem een beetje als DJ en ik denk, ja, toch keurig netjes, maar zei jij dat natuurlijk. Maar dit is een verzameling en die gaan jong al je dus optreden hun ding doen. Ja, daar gaat een heel stel alumni, gaat hun ding doen vanavond en gaan gewoon een lekker feestje bouwen. Ja, mooi toch? Ja. Volg je hem zo nou ook? En hij dat bijvoorbeeld ik met de vak in de hier niet. En de mensen die al studeert binnen, hoe het mij hun gaat? Ja, we houden een beetje in de gaten hoe het met iedereen gaat en wat ze allemaal uitvreten in de wereld. Nee, maar het is toch een onzekere wereld van vaak, net alleen, dat ben ik wel maar in, hè, design en theater. Maar de meesten zitten toch in die wereld van de muziek. En dat is natuurlijk een hele onzekere wereld, denk ik. Nou, het is niet zo dat de meesten in de muziek zitten, maar dat zijn degenen die het meest in het oog springen voor het grote publiek. Oh, dat zei wat om mij. Het kan ook zijn dat je focus misschien wat meer is. Ja, precies. Ja, ik ben erg muziekminded. Maar geen trauma. Ze komen natuurlijk wel in een creatieve wereld. Ik het dan wat breder nemen te lonen. En dan moet er wel wat bagage hebben. Ja, je moet wel even goed beslagen ten ijs komen. Maar dat komt wel goed bij ons. Dat gaat vaak wel aardig van een leien dakje, ongeveer. Goed, is dit in je Jan of komt er nog meer van dit soort Jan? Is dit één avond? Komt er nog meer van dit soort avonden? Nee, dit is één avond. One night only, so be there. Ja. Hoe laat begint het? Om 7:30 gaan de deuren open. 7:45 gaat onze directeur eventjes een introducerend praatje houden. En dan gaan we los met de acts. En we hebben ook een paar films die mensen presenteren. Boeken, foto's. Er zijn mini-workshops van Mado Knol. Samen met Jan Petersen. En er is nog een verrassingsact van Giorgio en Fernando. En we sluiten het passend en feestelijk af. Maar we gaan nog niet vertellen wat, want dat is een grote verrassing. Ja, dat wil ik net weten. Het boek, kan iedereen dat but ergens nog krijgen? Of is ze jong bij de ingang? Ze liggen in grote getalen in de kanselarij.
Dus er is genoeg voor iedereen en er is een kleine selecte groep die in een mooi tasje zit. Dat wordt nog meer, helemaal exclusief. Ik voel luisteren wie is blijf lekker heen. We gaan nog een prot muziek. In ieder geval jong in de kanselarij. Een prachtige jongen. En dat al hier bij meesten van de Academie voor Popcultuur. En nevens mij dat een absoluut onbest was voor de Friese muziekcultuur. Ja, hij zat er baat weer voor. Ik ga niet zeggen dat je staat, want dan krijgen we straks ruzie. Ja, je mag wel zeggen dat het me staat. Het heeft wel iets. Oké, dan zeg ik dadelijk wel weer iets eigenwijs terug. Dankjewel. Super dat je er even was.